In Verkleester binnen ze druk dwaande met de opbouw van het festivalterrein voor het jaarlijkse Pinksterfeest. De grote tenten en zo, dat hebben we juist al opzet en we zijn nu bezig de elektra erin aan te brengen en alle de meubels enzovoort in. En dan de keuken en het restaurant is maar even, dat maar nooit kleermaken worden. Dus we hopen, het moet eigenlijk het moet vannacht kleer wezen, want dan hebben we ons eerste kampvuur al, dus dan moet het wel wezen. Je bent wel op schema? Ik had het idee van wel, maar dat is meer een idee. Of het werkelijk zijn, dat zal wel blijken moeten. Maar zo'n draaiboek, ja, ik denk dat het wel, dat komt helemaal goed. Het Pinksterfeest bestaat dit jaar 50 jaar. En daarom werd er extra uitpakt. We gaan nu een echte circus stand hebben op het terrein staan. En je ziet het misschien wel in het beeld, een muziektent. Die komt oorspronkelijk uit Dokkum uit 1890 en die gaan ze bewaren in Holwert en die gaan ze nou opzet. En dat zal maar niet te midden het leger des Heils optreden. Het is echt een feest van deze regio. Mij de meesken, voor de meesken. Vrijwilligers uit alle kerken bij. Dus niks meer een één kerken die het. Nee, het is alle soorten en maten en kleuren. En dat willen we dit hier zeker ook uitstralen. Elsenien is welkom. Het gaat uiteindelijk om het feestje van de geest, zeggen we dan. En dat is voor Elsenien bedoeld. Net hier uitzonderen.